Het droomlied van Olaf Ostersson. Luister naar mij, zo zing ik u, al van een jonge man. Dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. Hij legde zich op kerstavond neer, viel in een slaap zo diep. Ontwaakte niet voor de 13e dag, toen het volk naar de kerk toe liep. En dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. Hij legde zich op kerstavond neer, geslapen heeft hij lang. Ontwaakte niet voor de 13e dag, bij eerste vogelzangen. En dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. Ontwaakte niet voor de 13e dag, toen de zon langs de kim kwam glijden. Hij zadelde zijn vlugge paard, hij wilde ter kerke rijden. En dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. Toen zadelde hij zijn vlugge paard, wilde ter kerke rijden. Zijn glanzende gordel deed hij om, de glans zich wijd verspreidde. En dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. Toen zadelde hij zijn vlugge paard, wilde ter kerke rijden. Zijn glanzende gordel deed hij om, de glans zich wijd verspreidde. En dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. De priester voor het altaar stond, bij lange tekst gekomen. En Olaf in de kerkendeur vertelde er zijn dromen. En dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. De priester voor het altaar stond, geleerd sprak hij van de dingen. Keek op toen hij die gordel zag, vergat het lezen en zingen. En dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. Oude mannen en jongen, aandachtig luistert elk. Hoe nu Olaf Ostersson al van zijn dromen vertelt. En dat was Olaf Ostersson, geslapen heeft hij zo lang. Ik legde mij op kerstavond neer, viel in een slaap zo diep. Ik ontwaakte niet voor de 13e dag, toen het volk naar de kerk toe liep. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik voer omhoog tot de wolken en terug op der zeeën grond. Hij die mijn voetspoor volgen wil, verliest de blijheid der mond.
En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik voer omhoog tot de wolken en terug in de zee zo zwart. Hij die mijn voetspoor volgen wil, verliest de blijheid om het hart. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik voer omhoog tot de wolken en terug in het zwarte slijk. De hete hel heb ik gezien en een deel van het hemelrijk. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik voer over het gewijde water, ging diepe dalen door. Hoorde het water, maar zag het niet, het volgt onder de aarde zijn spoor. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik ben uitgeput en reizensmoe en dorst brandt in mijn mond. Ik hoorde het water, maar krijg het niet, moet razen onder de grond. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Niet hinnikte er mijn trouwe paard, niet blaften er mijn honden. De morgenvogels zij zongen niet, dit alles leek mij een wonder. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik heb weet van vele dingen, ik ben wijs naar ik vermoed. Lang was ik onder de aarde, die dood zag ik als goed. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik was op verre wegen, kwam op de doornenheide. Daar scheurde mijn scharlakenjas en de nagels der voeten beide. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik was op verre wegen, kwam terug door de doornenring. Daar scheurde mijn scharlakenjas, mijn vingernagels scheurden erin. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Toen kwam ik aan de Bjallarbrug, hoog in de wind hangt hij. Met goud geheel beslagen en haken goud opzij. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. De slang hij dreigt en de hond zij bijt en de stier in het midden staat breed.
Drie wezens op de Gjallarbrug en alle grimmig en wreed. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. De hond zij bijt en de slang schiet toe en de stier hij staat stoot klaar. Geen mens komt over de Gjallarbrug, wiens oordeel is onwaar. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. De Gjallarbrug ben ik overgegaan, gehaat en steil is hij. Het wolse moeras heb ik doorwaad, nu liggen zij achter mij. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Het wolse moeras heb ik doorstaan, ik voelde daar geen grond. De Gjallarbrug ben ik overgegaan, met grafmom in mijn mond. En de maan schijnt, en de wegen zij wijken zo wijde. De Gjallarbrug ben ik overgegaan, daar waren haken aan. Maar zwaarde was het in Kaglemoeras, God geve hem schoenen daar. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik kwam bij verre wateren, het ijs dat brandt daar blauw. Maar God sprak daar in mijn gemoed, dat ik daar keren zou. En de maan schijnt, en de wegen zij wijken zo wijde. De een ging langs de Grimmarug, of ook langs het Skollestrand. Maar langs de Gjallarwaterkolk kwam je doorweekt aan land. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Toen kwam ik aan de Sterrenstraat, al aan mijn rechterhand. Ik zag daar tot in het paradijs, dat lichtte over het land. En de maan schijnt, en de wegen zij wijken zo wijde. Ik zag daar tot in het paradijs en niemand die ik daar kende. Alleen mijn zalger Petemoei met rood goud in haar handen. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde. Ik zag daar toen mijn Petemoei, het kon mij niet beter gaan. Reis jij nu naar Broeksvallien, waar oordeelsdag zal slaan. En de maan schijnt en de wegen zij wijken zo wijde.
toen kwam ik bij de pelgrimskerk, waar niemand mij herkende. Alleen mijn zalger Petemoei, met rood goud in haar handen. En de maan schijnt, en de wegen zij wijken zo wijde. Ik was er in het dodenrijk, zo menig lange nacht, maar God alleen in het hemelrijk kent de nood die ik daar zag. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Toen kwam ik bij een jonge man, het eerste wat ik daar zie. Hij hield een jongetje omkneld, ging door aarde tot aan zijn knie. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Dan kom ik bij een tweede man, zijn mantel was van lood. Zijn arme ziel op aarde was gierig in grote nood. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Dan mannen met gloeiende aarde, zij torsten hun krachten te boven. God sta hun zondige zielen bij, zij in het bos met de grensstenen schoven. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Dan kom ik bij die kinderen, zij stonden in hoge gloed. God zij hun zielen genadig, hadden vader en moeder vervloekt. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Dan kom ik bij de pad en de slang, zij beten elkaar met hun tanden. Het waren zondige broer en zus, die met vloeken elkaar verbanden. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Dan kom ik bij twee slangen, zij beten elkaar in de staart. Het waren zondige broer en zus, zij waren gehuwd op aard. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Dan kom ik bij het trollenhuis, met trollenvrouwen daar. Zij karnden er het rode bloed, het roeren ging moeizaam en zwaar. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Heet zijn de helle holen, zo heet als je niet wilt geloven. Zij hingen er een teerketel op,
om een priester rug in te stoven. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Daar kwamen uit het noorden, zij jaagden er wild op los. En vooraan grüte Groschecki, al met zijn woeste tros. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Daar kwamen uit het noorden, dat leek mij het allerslechtst. Vooraan ging Grüte Groschecki, hij reed op een zwarte hengst. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Daar kwamen uit het zuiden, dat leek mij het allerbest. En vooraan der zielen Sint Michael, hij reed op een witte hengst. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Daar kwamen uit het zuiden en reed zonder enig twisten vooraan der zielen Sint Michael aan de zijde van Jezus Christus. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Daar kwamen uit het zuiden, zo langzaam ging die rij. Vooraan der zielen Sint Michael, de bazuin al aan zijn zij. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Dat was der zielen Sint Michael, blies op de bazuin zo lang. En alle zielen moeten nu voor het oordeel gaan hun gang. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Toen trilden de zondige zielen als espenloof in de wind. En elke ziel die weent, zich op haar zonden bezint. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Dat was der zielen Sint Michael, die woog en de weegschaal wikte. Zo woog hij de zondige zielen en bracht ze voor Jezus Christus. In Broekswalin, waar klinken zal het oordeel. Gezegend hij die op aarde aan armen schoenen geeft, niet blootsvoets over de doornen hij, wie zich daarheen begeeft. Tong gij spreekt en waarheid geeft antwoord op oordeelsdag. Gezegend hij die op aarde aan armen geeft een koe,
Niet duizelend hoeft hij te gaan op de hoge Gjallarbrug. Tong, gij spreekt en waarheid geeft antwoord op oordeelsdag. Gezegend hij die op aarde aan armen geeft van het koren. Hij vreest niet op de Gjallarbrug de scherpe stieren horen. Tong, gij spreekt en waarheid geeft antwoord op oordeelsdag. Gezegend hij die op aarde aan armen geeft van het brood. Hij vreest niet in het dodenrijk het ijzige blaf van de hond. Tong, gij spreekt en waarheid geeft antwoord op oordeelsdag. Gezegend hij die op aarde aan armen voedsel laat. Hij vreest niet in het dodenrijk de hitte en de haat. Tong, gij spreekt en waarheid geeft antwoord op oordeelsdag. Gezegend hij die op aarde aan armen kleren geeft. Hij vreest niet in het dodenrijk de ijzige gletsjers bleed. Tong, gij spreekt en waarheid geeft antwoord op oordeelsdag. Oude mannen en jongen, aandachtig luistert elk. Dit was Olaf Ostersson, nu heeft hij zijn dromen verteld. Sta op jij, Olaf Ostersson, geslapen heb jij zo lang. Dit was het droomlied van Olaf Ostersson, gezongen door Gert Ruijer in de bossen van Austerlitz op 30 april 2020.